Mooi vriend. Ja, ja, auf Holländisch. Mijn vriend. Mein Vriend, ja. Ja, erstmal vielen Dank für die Einladung, lieber Chris, dass wir hier an der wunderbaren Runde heute hier teilnehmen dürfen. Und dass es dazu kam, hat ja einen netten, schönen Hintergrund. Eigentlich wollten wir ja früher kommen, ging nicht, wegen Corona, wegen ganzen blöden Bestimmungen und. Dann haben wir eine Veranstaltung in Köln gemacht und der Chris ist dankenswerterweise nach Köln gekommen und hat bei uns eine Rede gehalten. Und ich hoffe und freue mich, dass diese Verbindungen nach Deutschland, Belgien, Russland, dass das noch weiter zusammenwächst und wir uns auch ein bisschen näher kennenlernen und dass das alles fruchtbar sein wird. Darauf erhebe ich mein Glas und vielen Dank. Ja, ich komme von Brandenburg. Und Sachsen ist mein Nachbarland. Ich wohne an der Grenze von Brandenburg zu Sachsen. Ich arbeite auch in Sachsen. Gut, ja, ich bedanke mich auch, dass wir hier eingeladen werden. Wir haben gestern schon schön mit dem Chris gefeiert. Und er ist jetzt ein guter Kenner von deutschen Bieren. Also diese 10 Sorten haben wir gestern alle schon durchgekostet. Ja, du hast eine gute Ausbildung, hast du jetzt, Chris. Und ja, auf die nächsten 10 Bier. Auf die nächsten 10 Bier und die nächsten 10 Jahre. Ja. In Frieden. Мне приятно видеть всех старых и новых друзей за этим прекрасным столом во главе с Крисом, хозяином дома. Друзья, они в Африке друзья, за дружбу. Да. С каждым годом после знакомства с Крисом за столом прибавляется все новые и новые лица. Это так приятно видеть. Собственно, за этим мы здесь и собрались. Все любят Россию, несмотря ни на что, ни на какие нападки в СМИ, еще каких-то там политиков. Мы вне политики. Поэтому дружим со всеми странами, со всеми людьми. И если люди относятся друг к другу дружественно, я думаю, что это самое хорошее. Зачем какие-то неприятности, зачем какие-то войны, зачем какие-то скандалы? За дружбу между странами, между людьми, чтобы все было хорошо, мирно. Вот смотрите, как мы хорошо сидим. Ну почему люди так не могут все договариваться во всем мире? Я не понимаю. Может быть, Бог. Я просто не понимаю. Поэтому за дружбу. Я хочу сказать, я хочу выпить за хозяина этого стола Криса. Я раньше вообще не знала, что мы здесь все, мы жили как-то все порознь. Но вот Крис сумеет всех объединить, все национальности, мы все дружим. Я хочу выпить именно за него, за такую теплую атмосферу. И я здесь чувствую, как дома себя. И всегда вокруг друзья. За тебя, Крис. Да, за твои организаторские способности и за любовь к красе, и за семью. Спасибо. Ja, ik ben verheugd van iedereen terug samen te zien, na iedereen al een paar maanden opgesloten geweest te zijn. Ja. Onder de reden van corona, maar dat ook mogen geweest zijn. Iedereen moest in zijn kot blijven, gelijk dat het hier in Vlaanderen heet. Hier dat het in andere landen heet, maar hier noemt het een kot. En denk, ja, dat normaal gezien noemen ze dat een huis, maar onze district dat een kot is. Dat wil dus ook zeggen dat veel mensen niet over de grens mogen gaan. Chris zit hier een beetje gevangen. Ik weet niet of dat goed is voor ons of slecht voor ons. Maar daarmee zien we iedereen toch nog eens samen. Ik hoop dat we deze zomer, als we toch allemaal moeten blijven in Europa, dat we nog gelegenheden vinden voor samen te komen. Dat zal wel doen. Duitsland is ook niet zo ver. 2 uurtjes rijden, 2 uur en een half rijden. Wallonië is eigenlijk ook niet zo ver. Dat is wat minder rijden. Dus juist de file erbij van Brussel. Dus zo zeggen, op de vriendschap en laten we er toch nog een goede zomer van maken. Ja,
Ja, maar voor mij is dat de grote leider mij dwingt om een toast uit te brengen, zal ik het dan maar doen. In het kader van de vriendschap van Europese volkeren. Voilà, we zitten in verenigd met Duitsers, met Russen, met Vlamingen, zelfs met les ballons, les cochons. En in dat geval, nos ennemis. Maar voilà, ik denk dat het van het is. De Verenigde Europese volkeren. Geen Verenigd Europa zoals we dat nu kennen. De l'Union Européenne. Een Europese draak die een unie is. Maar wel een Europa der volkeren. Voor een Europa der volkeren. Een Europa der volkeren. Pour l'Europe des peuples. Voilà. En in het Russisch is het zelfs, maar dat kan ik niet zeggen. Je moet zo zeggen, het was nu een heel zwaar weekend. We zijn net een paar uur terug van Keulen. Van met Oliver. En die Duitse Witte. Ik heb gisteren voor de eerste keer in mijn leven nogal vlot 1 uur over geopolitiek in het Duits gesproken. Over de vriendschap tussen Duitsland en Rusland. Dus dat Duitsland moet Amerika laten vallen en Rusland als vriend nemen. Want uiteindelijk, er is 1 punt dat heel belangrijk is, ook in politiek. Met uw buren moet je een goede vriendschap hebben. Want mensen die met de buren ruzie hebben, die weten dat het niet aangenaam is. Dat is miserie. Ja? Dus beter vriendschap. Je moet je buurvrouw, je moet niet verliefd zijn op je buurvrouw, hè? Maar bij overeenkomen is goed. Verliefd dan beter natuurlijk, nog niet anders. Maar goed, wij doen deze barbecue omdat het dag van de Rassie is, de dag van de Rusland is. Geen Rassie. Geen Rassie. Wij doen dat nu een beetje later, omdat die corona ervoor gezorgd heeft dat wij vorige week niet konden. Maar goed, vandaag is het allemaal goed gelukt. Zoals de mensen zeggen, ik kan eraf gaan, Duitsers, Russen, Vlamingen, Chinezen, Russen maar Ossetische Russen, daar Alstenaars, dat is een aparte categorie, daar een leuke dame die toch wat Indisch bloed heeft, ja, daar ook van Liedekerke, dat is de... Hij kent mijn dochter van binnen van buiten. Dus, voilà, daar. En ook 2 Waalse vrienden. Ja, 2 Waalse vrienden. Goed hè. Dus, en wat iemand hier gezegd heeft is eigenlijk waar. Oorlog. En want we staan misschien op een punt van oorlog te hebben. Indien alle informatie correct is, hebben wij over 2 jaar een wereldoorlog. 20 jaar. Indien de informatie correct is. Dus eind 22, begin 23. Dat is natuurlijk in de glazen bol kijken, goed, maar je weet nooit. Maar het kan, want je ziet dat de NATO-troepen aan de grens bij Rusland, die staan nu even sterk als de Duitse troepen een week voor Barbarossa. Versta je? Dus de NATO is nu even sterk voor Rusland dan Barbarossa. Dus dat is geen goed teken. Aan de andere kant is het zo dat al die nationaliteiten hier, al die mensen die hier samen zijn, wij drinken goed, we feesten goed. Laten we, als wij allemaal zeggen, alle volkeren tezamen zeggen tegen al die wereldeliten, zo, sorry voor de vinger, maar zo doen, dan zijn al die volkeren vrij. Ja? Dan zijn we vrij, je moet gewoon nee zeggen, dat is alles. Gelijk nu komt er ook iets nieuws aan, met die corona gaan ze van alles pushen. Vaccin, dictatuur, ja, de corona, dictatuur, alles. Dus iedere gezonde mens moet zeggen, nee, dat willen we niet. En dan staan ze daar. En ik ga kort zijn nu nog. Deze toast dat is eigenlijk daar waarvoor ik en een aantal mensen op mij al jaren strijden. Dat is gewoon voor vriendschap, dus niet wieder Krieg in Duits. Ja? Of zoals de slogan van de oude ijzerbedevaart, jullie kennen het ook. De bedevaart in Diksbuiten. Nooit meer oorlog. Dat was een goede slogan. Dus niet meer de krieg, nooit meer oorlog, niet kan ik dan van je niet. Dus Sandoz mee. Op de vriendschap. Bedankt voor iedereen, voor jullie komst. Merci beaucoup. Dank u, Shop. Ташакуре дерем. Спасибо всем большое. По-сински тоже скажу, что бужник шепотандар. За всех, за мир. Как вот за этим прекрасным столом мы всегда говорим только за мир. Voor rustig, voor overal. Maar de moeilijke situatie nu is overal voor de politieken. As Chris juist gezegd,
zonder oorlog, maar dat kan niet ook zonder oorlog. Dus ook grote politiek, te veel geld. Dat moet zijn ook, die oorlogen. En hopen, dus die oorlog is minder en minder mensen is dood daar. Dus een heel moeilijke situatie nu in Donbass. We zijn hier altijd overal ja, in de politieke plaatsen, altijd spreekbaar. Dus постоянно говорим об этом. We spreken altijd erover? Altijd erover, ja. Dus niet alleen hier op de tafel, dus ook met de andere politieke mensen. Om te verbeteren de situatie in Donbass. Ja. Dus onze hart altijd daar. Onze hart altijd daar, omdat te veel kinderen dood, te veel mensen geworden zijn. En hoop het, die oorlogen overal stopt. Niet alleen in Rusland, niet alleen in Afrika, overal. Mensen worden heel worden dicht, dat zou zeggen, Engels. Dus bedankt voor iedereen. Jullie hier, iedere dag van het noemslenium. In een dag. Ja. Eén gedacht, ja. Eén gedacht, ja, voor iedereen hier. Van de Duitse, van de Vlaamse, van de Russische, van onze Viking, van ons. Dus iedere dag alleen voor de rust. Bedankt voor iedereen. Ik ga eigenlijk gewoon proosten op de gezelligheid en op de vriendschap. En over de welkomheid en hoe zeg je dit. Dus ja, proost. Go. Ja, ik ga een toast doen op alles eigenlijk. Ik ben een man van weinig woorden, dus het zal een kort worden. Een toast op alle toasten die al geweest zijn. Mensen hebben dat heel mooi verwoord voor mij. Vooral toosten eigenlijk, op het gezellig bij elkaar zijn, het eten dat we kunnen eten, het drinken dat we kunnen drinken. De liefde, de vriendschappen en de culturen. Ik ben heel dankbaar dat we dat hier allemaal mogen kunnen doen vandaag. Toost. Zo. Dames en heren en meneer Zwarte Piet. Non, je suis content d'être ici. D'abord du fait de l'hospitalité légendaire de Chris. Voilà, c'est pas la première fois que je viens ici. C'est toujours la même chose. C'est cette convivialité, toujours agréable. Et puis de pouvoir fréquenter des gens qui viennent d'autres pays d'Europe. Et je remarque en fait une chose, que ça soit au Donbass, en Russie, en Belgique ou ailleurs, il y a toujours quelque chose pour séparer les peuples. Et on a raté quelque chose d'important, c'était en 1989, quand le mur de Berlin est tombé, on aurait pu faire la grande Europe des peuples, et on n'en serait plus là. Et aujourd'hui en Belgique, ce qui sépare les peuples, les Flamands, les Wallons, eh bien c'est la politique. Ouais. Parce qu'au sud, eh bien, on a des politiciens qui ne sont pas responsables, qui font n'importe quoi, et au nord, ils en ont un peu marre aussi, et donc il y a un dialogue de sourds. Au Donbass, eh bien, ce sont des intérêts américains et russes. Et on peut prendre le cas de la Hongrie, où là, c'était le traité de Trianon, mais il y a toujours quelque chose qui sépare les peuples. Et derrière tout ça, souvent revient la même chose, cette façon de vivre, cette société, cette mondialisation, l'OTAN, les Américains, etc. Ils y sont pour quelque chose finalement. C'est un peu à cause de ça, si finalement on a raté cette grande Europe, eh bien aujourd'hui, cette table, elle me permet de dire que eh bien, le rêve que l'on a, et qu'ont eu beaucoup d'autres avant nous de créer cette grande Europe, il existe encore et il est bien là et on peut la faire. Mais pas une Europe des nations, une Europe vraiment des peuples. Que chaque peuple puisse être libre, s'exprimer dans sa culture, s'émanciper dans sa langue, etc., dans ses rites, dans ses habitudes, c'est ça qui est important. Et on n'a rien à faire outre-Transmanche, c'est vers la Russie qu'il faut se tourner. On a beaucoup plus d'intérêt, que ce soit économique ou autre, même militaire, même au niveau de la recherche. Je pense par exemple à la conquête spatiale, etc. On a un beau challenge à faire avec nos amis russes. J'espère en tout cas le faire comprendre en Wallonie, c'est un long combat. J'espère arriver à le faire comprendre. En tout cas, il y en a d'autres que moi qui le font un peu partout en Europe. Il y a d'ailleurs une vidéo pour l'instant qui circule sur les réseaux sociaux avec tous des gens qui pensent comme nous et qui défendent cette idée-là, cette idée d'Europe. Et voilà, et donc
les Flamands ne sont pas nos ennemis, que du contraire, parce que moi j'ai tout à fait un autre regard, j'ai un autre regard que de ce que l'on pourrait penser que les Wallons puissent avoir sur les Flamands. Voilà, donc je vous remercie tous en tout cas pour votre hospitalité et voilà, à l'avenir. Also ich heiße Ivan, меня зовут Иван. И я вчера спонтанно подсоединился к группе с Оливой и с Крисом. Also gestern habe ich mich spontan entschieden mitzukommen, weil einer abgesagt hat. Das war auf jeden Fall, ну, потому что кто-то отказался, и у меня шанс возник. И я, во-первых, хочу сказать большую-большую благодарность Крису в такой замечательной компании здесь быть, или иметь возможность в ней быть. И я хотел, ну, еще сказать, что я никогда не был в такой компании, где столько разных языков было. Это, ну, это восхитительно слышать столько разных языков. Это besonders interessant, also ich war noch nie in einer Runde mit so vielen unterschiedlichen Sprachen. Also es sind ja 5 schon und alle, also es ist echt faszinierend. Ну, не все, ich verstehe nicht alle, aber es ist trotzdem auch interessant, die zu hören. Тоже даже просто слышать разные языки, и это, ну, очень интересно. Я хотел бы просто сказать, что есть в мире только одна религия. Это человек. Есть только один язык, это любовь. Es gibt auf der Welt nur eine Religion, das ist der Mensch, und nur eine Sprache, das ist die Liebe. Давно я, к сожалению, не мог здесь быть. Ça fait un bout de temps que je n'avais pas pu être à un des événements légendaires qui sont organisés par Chris. Et je suis content de voir de nouveaux visages. Я хочу сказать, что давненько меня не было, но я рад видеть новые лица. И все как бы расширяется и расширяется. Ça s'étend et ça s'étend chaque fois. Et ça, c'est la preuve que c'est finalement, on est sur, comment dire, plutôt sur une bonne trajectoire. Это признак того, что мы на правильном пути. Parce que le physicien Sakharov, une fois, il avait dit, какой смысл? Il avait dit, quel est le sens de la vie, c'est l'expansion. Sakharov однажды сказал, физик Сахаров сказал, какой смысл жизни? Экспансия. А тут в какой-то мере идет экспансия. Donc il y a une forme d'expansion pacifique et constructive. Et je remercie Chris de cette légendaire hospitalité qui nous permet d'aussi bien manger aujourd'hui et d'échanger. Я благодарю Криса за легендарную гостеприимчивость, которая нам позволяет всем как бы обмениваться мнениями, так хорошо кушать и так хорошо проводить время. Dankzij God heb ik het geluk gehad om in Servië te zijn, in Belgrado, waar 20 jaar geleden vrouwen en kinderen gebombardeerd werden door de NATO. Ik heb mensen gezien in Servië die in de kelder zaten, terwijl de NATO-bommen vallen. Ik ben in Donbass veel geweest, ik ben ook voorzitter, ik ben in Donbass geweest, ik ben ook vertegenwoordiger van DNR in België. Dus, ik heb in Donbass veel problemen gezien, veel trauma, omdat diezelfde bommen van dezelfde oorsprong ook vrouwen en kinderen bombarderen. En waar Poroshenko gezegd heeft, jullie kinderen zullen in de kelder opgroeien. Versta je? Dus oorlog. En ik ben in Syrië geweest, waar diezelfde terroristen van diezelfde clan vrouwen en kinderen bombarderen, waar kinderen ook en vrouwen allemaal creperen. En dat is een beetje Russisch, dat moeten we staan, allemaal staan recht. En we doen één toast, niet klinken, op al die overleden warriors van onze kant, vrouwen, kinderen, slachtoffers. Ja, zeg maar morgen is 22 juni. Dat is de dag van onze oorlog. Dat hoort daar ook bij. Dat hoort daar ook bij. Altijd, excuseer, het Verenigd Europa. Altijd, iedere keer er in Europa of in Syrië, die pro-Europa is, ja? Iedere keer dat er bloed vloeit, is het altijd diezelfde bankiers die de sponsor zijn. Dus laten we nu zeggen, al die mensen die gestorven zijn onder die bommen van die vijand, een toast op hun.